En met zo de body roll. Ik ga gewoon de video beginnen met dit beeld. En de views zijn binnen. Oké, de body roll. Het is weer tijd voor de Foute Party. 18.000 uitgelaten zotten in een uitverkocht Flanders Expo. Yeah! Je gaat uw werk wel hebben vanavond. Ik moet goed op de mensen passen, hè. Dat ze geen foute dingen doen, hè. Mensen zijn allemaal prachtig verkleed vanavond. Goeie outfit. Als er iets gebeurt, dan bel ik u, hè. Ja, oké, in orde. Jullie komen voor Bart Kuijl, hè. Wat blieft? Jullie komen voor Bart Kuijl. Zeker. Dat gaat hem leuk vinden. Ja, ik denk het ook, ja. En naast 18.000 prachtige mensen, ook een hoop artiesten en Q-DJ's in de backstage. De M-Kids hebben mij vanmorgen gevraagd of ik de Funky Monkey wil zijn. Ja, vandaar dat je ook je baard hebt laten staan. Het probleem is, hij kent het dansje nog niet. Oei. Maar Ga je naar repeteren, hè? ja. Doe de funky monkey. Oh shit. Ik dacht, we gaan een keer wel voor bloot, maar niet voor het vulgair. Ik heb zo het gevoel dat ik heel veel prooien ga zoeken of zo. Alana Dante. Dat is Sabine als Alana Dante vanavond. Ik vind het prachtig. Come on, take you for a ride. Dat is mijn lievelings. Dit ga ik straks brengen voor een vol sportpaleis. Ja, ik kom kijken. Succes. Dankjewel. Mag ik eens voelen? Ja. Ho. Ik heb net de naam van de artiest op mijn arm geschreven. Wij moeten straks zo zeggen, Vlaanderen Expo vanavond, de dingen, M-Kids. Maar ik kan dat niet Je onthouden. gaat dat zo aflezen. Ik ga zeggen, Christophe, Snollebolletjes. En Dorothy Vegas en Like Maarten. Ja, dat zullen ze dan wel zien. Ze zijn nog stenen op mijn gezicht aan het plakken. Prachtig. Dank Het zijn zo diamanten. Ja. We gaan nog een keer even een act oefenen, want er zijn er een paar die het niet Maarten? Ikke. Jij weet het ook niet meer, hè? Nee, wacht, ik denk dat ik down moet nu. Ah, zak. Het wordt een nacht die je normaal alleen in films ziet. Dat is waar. Die wordt gezongen in het mooiste lied. De Foute Party, dat is ook grote sterren op de rode loper. Allee, je staat nu niet op de rode loper, maar... Heb je veel zonden gezien in de zaal? Nee, maar ik denk wel dat er veel zonden gaan gebeuren. Maar ja, ik heb ze vergeven, hè, dus ze beginnen allemaal met een schone lei. Hè. Ah, zo is dat. Elke keer als jij dat lied zingt, kunnen we opnieuw beginnen. Ah ja, tuurlijk. Dat zijn alle zonden vergeven. Naar welke kant moeten we? Naar links! What do you think of the Foute Party? The most interesting party I've been to in all of Europe. First of all, the age differences, it's pretty unique. There's like You're young, I'm old. No, you look great. There's like 70-year-olds in there, and then there's like 18-year-olds. Music is very also diverse. Like 1 second they're playing hardstyle and 1 second they're playing pop. Next year, you coming back? Well, if you invite me, yeah. Ik heb er heel veel zin in en ik werd net al gebeld door James en Gert. Die wisten niet welk liedje wij gingen zingen. Dus ik zei dat ik het ook niet wist, dus toen waren ze een beetje in paniek. Als het heel goed is vanavond, storten we ook nog €100. Nou, dat hoeft niet. Geef ze maar aan Christophe. Dankjewel. Wat een feest! Ja, echt, ik ben zo gelukkig voor hem. Ik ben zijn grootste supporter. Dag Bart! Hallo. Hoi, je bent er geraakt. Wat gaat je aandoen? Hetzelfde van de videoclip. Dat wit kostuum met die gouden ruitjes? Ja. Jij zit ook heel schoon gekleed, vind ik. Ja. Allee, dank u. Ja. Als er nu een vlek zit op mijn kostuum, dan kom ik het duwen halen. Ah, ja, dat is goed. Ja, prima. Ja. Dat is goed. Dan doe ik dat met die vlek aan dan. En de aap staat klaar. Het apenkostuum is een beetje te klein. Hoeveel pijn doet het op een schaal van 0 tot 10? 10. Het is heel erg eigenlijk, dat is echt te klein. Hij krijgt zijn apenkop zelfs niet op. Hoe was het? Goed. Met top publiek. Ja, heel top. Ja, veel volk, hè? Lekker fout, hè. En nu? Europese tournee. We gaan wel even verder feesten. Ik denk eerst met een rozeetje, dan met een pietje, maar oké. Ja, het is nog met mengen ook. Klopt het dat jij niet wist welk lied jij ging zingen? Hoe weet jij dat? En dan hebben Gert en ik de Spotify opgezet en dat dus geroepen. Je kent dat niet van buiten of wat? Jawel, want het was alweer een tijdje geleden, dus ja. En de Foute Party is ook ik die met alle collega's gewoon in het midden van het volk ga staan, zingen en iets drinken. Tot volgend jaar. Q Music is proud to be found.